staan bij de supercharger in Zaltbommel en ik ga je uitleggen hoe je supercharged. Eigenlijk de meest simpele manier van laden met een Tesla. Op het moment dat ik ben achteruit gereden, meestal, dan heb ik hier de stol. Dit noemen ze een stol. En daar hangt een lader aan, een kabel. En er zit een knopje op. Op het moment dat ik daarop druk, gaat mijn luikje van mijn lader open. Ik steek hem erin en ik begin meteen met laden. De stol die heeft namelijk de auto herkend. Ik hoef geen pasjes te gebruiken. Super simpel. En in de auto zie je dan ook wat hij aan het laden is. Welk vermogen. En op het grote scherm geeft hij ook aan supercharging met het vermogen. En hoe lang dat nog duurt. De snelste laadsnelheid verkrijg je als je accu relatief leeg is en geconditioneerd. Dus dan moet hij op temperatuur zijn en dat is al gauw als je minimaal een half uurtje gereden hebt. Maar over het algemeen, en dat is natuurlijk sterk afhankelijk van hoe leeg je accu is, zit je accu al binnen 45 tot 60 minuutjes weer vol bij een supercharger. En je kunt de laad voortgang ook terugzien in je app. Je start de Tesla app en daarna klik je op charging en dan zal hij aangeven hoe vol die al zit en hoeveel minuten die nog moet. En het mooie van de Tesla app is ook dat hij jou een notificatie stuurt als het laden bijna klaar is of als die sowieso klaar is, zodat je in ieder geval niet voor niks zit te wachten. En op het moment dat je dan klaar bent met laden, druk je weer op de knopje van de stekker. Hij ontgrendelt, je neemt de stekker eruit. Je hangt hem netjes terug in de stol. En het is klaar. Het klepje gaat ook vanzelf dicht. Bij superchargers zie je veelal deze verdeelkasten staan. Spanningsregulatoren, die kunnen, even kijken, volgens mij twee stols geven die voeding. Dus als er twee stols van hetzelfde nummer zijn bezet en dan delen die de snelheid van het laden. En hier zie je 9A, 8A, 7A. Dus als je hier overal naast elkaar parkeert, dan heb je geen probleem. Als we even naar de achterkant kijken, hier hebben we bijvoorbeeld 8A. En daar hebben we 8B. Dus 8A. Deze twee die delen de spanning met elkaar. En hier zie je sowieso alle B-stols. Dus als je aankomt rijden, kijk eventjes of je een uniek nummertje te pakken kunt hebben. Want dan deel je in ieder geval niet mogelijk met je buurman. En dan gaat het laden gewoon simpelweg sneller. Wil je nu ook gratis laden bij alle superchargers in Europa? Dan kan dat als je een nieuwe Model S of X koopt. Dan kun je gebruik maken van mijn referral code. En die vind je op talkingtasman.nl. Tot zover de supercharger. Vergeet niet te subscriben. En dan hopelijk tot gauw. Ciao.